Inmiddels is het vaste prik bij onze verblijven in Centerparks het bezoek aan de kinderboerderij. Ieder park heeft er één en dit zijn onze favorieten. Welkom bij de top 5 van kinderboerderijen van Centerparks. Voordat we gaan beginnen wil ik nog eventjes benadrukken dat deze top 5 is gebaseerd op onze bevindingen en onze mening. En dat we nog niet alle parken in Europa hebben bezocht. We gaan beginnen met nummer 5. Dit is de kinderboerderij van Centerparks Park Zandtoer. Recentelijk nog opgeknapt en met heel veel verschillende dieren. Het centrale gebouw ligt in een grote weide waar ook paarden in loslopen. Verder heb je er nog een speeltuin en een plek waar je met water kan spelen die je moet oppompen. Nummer 4. Dit is de kinderboerderij van Centerparks, de Eemhof. Al heel wat keertjes zijn we hier geweest en de dieren zijn hier erg toegankelijk. Ontzettend veel lieve geitjes, varkens, ezels en kippen lopen hier rond. Nummer 3. Dit is de kinderboerderij van Centerparks, de Huttenheugden. De kinderboerderij is onderdeel van het avontureneiland waar een hoop te doen is. Naast de konijnen, cavia's, geitjes en schapen heeft deze kinderboerderij wel een hele bijzondere toevoeging, namelijk wasbeertjes. Op nummer 2, hier staat de kinderboerderij van Centerparks, de Limburgse Pil. Geheel nieuw opgebouwd in 2017 en ook hier zijn er heel veel lieve en toegankelijke dieren te vinden. Eén dier was overigens wel erg fan van Mariska en dat was de kalkoen, die ook heel veel te zien is geweest in onze video's. Nou, voordat we dus naar nummer 1 gaan, ben ik benieuwd wat jullie de leukste kinderboerderij vinden van Centerparks. Laat het weten in de comments en doe een blauwe duim omhoog. We gaan verder naar nummer 1. Dit is de kinderboerderij van Centerparks Erperheide. Voor deze kinderboerderij gaan we naar België en wat is deze leuk. De kinderboerderij is ruim opgezet met een groot buitenterrein waar veel schapen en speelse geitjes rondlopen. Om het terrein heen ligt een paardje waar de kinderen ook een ritje kunnen maken op een pony. Binnen worden de konijnen, cavia's en kippen uit de hokken gehaald zodat je deze kunt aaien. Verder is de ruimte ook ontzettend leuk aangekleed. Nou, vanuit België zijn we zo weer terug in Nederland. Druk op de abonneerlink in de beschrijving als je de volgende top 5 ook wil zien en laat een like achter. Bedankt voor het kijken, tot ziens en tot de volgende video. Deze video werd mede mogelijk gemaakt door Centerparks Informatie, de Centerparks fansite van nu.